Sinds het politiek forum is eigenlijk niks veranderd. Er is ook geen overleg geweest met de betreffende wethouder. Dus de uitslag vanavond verbaast mij niets. Wat ik wel zie op een gegeven moment van hoe ga je nou in de praktijk bijvoorbeeld de 2,5, 3 ton die we moeten bijdragen, hoe ga je die innen? Ik zie dat tot, toch wel tot een probleem komen, want ondernemers zijn daar gewoon niet toe bereid. Want het hele plan kost Oldenzaal 5 ton, want gratis is natuurlijk nooit helemaal gratis. Dus de ondernemers moeten eraan meebetalen. Ongeveer de helft, 2,5 tot 3 ton. Maar u heeft al ook nagevraagd bij uw collega's, ze zijn het niet van plan om mee te betalen? Nee, wat eigenlijk in de collegebesluit staat, is dat de stakeholders moeten meebetalen. En daar zijn wij een onderdeel van. De vastgoedeigenaren vallen er ook onder. Maar als je naar de driehoek gaat waar een parkeergarage onder zit, moet je meebetalen aan dit hele plan? Vraagteken. Wat ik wel heel positief vind is dat de gemeente wel zegt van ja oké, wij moeten wel in gesprek blijven en dat willen wij als ondernemers natuurlijk ook, want we betaalparkeren gratis maken is maar een onderdeel om totale binnenstad tot een succes te gaan maken weer. Kijk, er zijn veel meer dingen wat nog moet gebeuren in de binnenstad. Maar met welke troef moet de wethouder komen om de ondernemers te overtuigen om toch mee te betalen? Want het is een heel bedrag. Nou, daar zie ik niet zitten dat haar dat lukt. Maar we moeten gaan kijken. We wachten het college uitnodigen en wachten wij af. Zij heeft gezegd van wij nodigen ondernemersafvaardiging uit om in gesprek te gaan met het voltallige college. En wij nemen de uitnodiging vanzelfsprekend graag aan. Want het moet wel een vervolg krijgen en het moet hier niet stranden. Maar u weet nu eigenlijk al, de wethouder gaat met u in gesprek, maar die tonnen die komen niet van de ondernemers op tafel. Ik ben er echt heel bang voor, want daar is absoluut geen draagvlak voor bij de ondernemers.